Zo. De lift is afgesteld, kijk, dan gaat hij mooi naar beneden. En dan heb je van Sting in Portugese versie. Heel mooi. Toen ik jaar of 13, 14 begon ik al met zelf boksen maken. Dat vind ik ook heel mooi. Van een goede hout, mooie speakers, goede isolatie in. Modificeren een beetje. Ja, goede kabels, ja, dat vind ik mooi om te doen. Ik geniet als van plattenspeler die zeg maar niet goed onderhouden is. Om iets moois te maken. Dan ga ik allemaal nakijken. Nieuw element als nodig is, of nieuw alles. En mooi polijsen, een beetje afstellen, dat vind ik, ja, precisiewerk, vind ik mooi. Dit is net niet echte werk. Nee, niet meer, maar ik wil een beetje hobby, maar ja, die hobby is een beetje uitgelopen. Ik ben vanaf 1 maart officieel begonnen een kleine onderneming, bedrijfje. Voor dit soort dingen. Vind ik mooi om te doen. Normaal ben ik security man bij grote shows, grote concerten en festivals. Dan ben je toch echt de man met de zwarte zinnenbril. Ja, deze kleurt ook, hè? Die kleurt ook nog. Maar het is heel mooi om te doen. Jij ziet live, jij hoort live die band. En, alleen moet je niet afgeleid door mooie muziek, moet je toch publiek observeren. Als je frontstage staat, moet niet iemand springen op het podium. Dat is niet de bedoeling. Kijk, nu zit het goed. Ik versta Fries alles, maar voor terug moet ik op Nederlands schakelen. Maar heb ik nooit geleerd Nederlands ook, hè? Ik kom uit Macedonië. Ja, jullie hebben heel mooi blonde vrouwen en ik dacht, je moet even kijken in Europa. Bij ons allemaal zwart haar, hè? Val als een blok op een blondine, hè? Bij dansschool, in Sneekje, bij Vergonet. Ik heb haar uit, ik zei, kan je een beetje dansen? Ja, ik zei, ik wil dat proberen. Nou, zo zijn wij begonnen eigenlijk en toen worden we verliefd. Aan dansen. Want hoe lang ben je nou in Nederland? Of hier in Friesland nou eens? Nou, in Friesland, ja, 25 jaar. 25 hier. Mijn vrouw werkt in het ziekenhuis, als die stopt daar, denk ik, of gaan wij naar Spanje, of Italië, of naar Macedonië. Dan moeten we even vergaderen met madame. Hè? Muziek voor mij is, hoort bij mijn leven. Ik denk, zolang ik kan ademen, dat geeft mij een boost als ik luister. Dan krijg je iets in je lichaam. Dat wordt, ik kan niet uitleggen. Word je als opnieuw geboren, zeg maar. Zo klinkt, echt waar. Nou, dan gaan we verder, hè.